god, ja, wat doe ik om mij, jongens? Oeh, jongens, we rijden naar de stad daar. Beetje naar... Ja, zat denk ik. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Goedemorgen, en naar je vlog. Ik ga zo op naar het teacher. Men gaat jou daar voort, hè? 3 nachten. Nee. Nou even, maar je moet voortbrengen. Ja? Gaat met mijn gekke kleren aan heel oud. Ik is zat legering. We gaan op naar Tietjerk. Ik doe mij een Tietjerk om tour met Marianne. En dat gaat in, ja, we weten net waar we heen gaan. We krijgen al je opdrachten en sliepen dus 3 nachten in een tenten. Dus ja, dat belooft een heel leuk weekend te worden. Hilde gaat mij, naar Tietjerk. Zaken gaat mij. Die zwaaien me even uit. En dan, ja, dan is Jelke dit weekend zonder mij bij de bed. Leuk ja? Nou, wij gaan op naar Tietjerk en ik neem je mee met Tietjerk op tour. Vergeet net te abonneren en te liken. We zijn in Tietjerk en we hebben al hier al toeters en we zien al gekke auto's. Hier is er een. Die ben er ook al klaar van. Ik wacht je nog even op Marianne. Dan hebben we de laatste tasken zo heuvel in. En dan zullen we even zien hoe het eruit ziet. Wie gaat net zo'n coole toeter die hier er nog wel op kennen. Oh god, ja, wat doe ik om mij, jongens? Dikke reek. Als haar biermeisje, go. Nou, goeiemorgen. Ah, daar ben ik. Zeg je me even net. Je bent er al. Nou, goeie. Nou, hier staan alle auto's opgesteld, jongens. Daar staan wat busjes. Marianne heeft er net zo we komen. Ah, goeie. Gaan we er wat zin in? Ja? Mooi. Wat is dat? Dikke toeter? Toet, toet. Nou. Wat een kabaal. Zullen we hier maar een beetje lucht? Dat is wel heel loerd, hè? Ja. Ja, de winnen! Daar is Marianne. Kleer van Marianne? Ik was super prima werk. Nee, ik had heel veel zin in. Maar vooral ik die oren, dat die toeters. Ik zei, oh my god. Oh, blinder. De blinder. Nou ja, we krijgen aansluit ook nog even een gesprekje. Dan vertel ze even hoe en wat. Een beetje uitles. En dan gaat een van die in de auto's gaan dan van start. Ik denk dat we een van de lijst zijn. We hebben een van de heetste noemers. Ik weet niet dat ze opnoemen nog, maar dat is heel veel. Wat hast du? Stickers? Wauw, wat mooi. Hoe jou daar? Is toch echt mooi? Ja. Maar weer is... Oh, ik ken daar ergens van. Nou, van ik. Ja, ik weet het. Ja. Nog eens correct te zeggen. Toch? Chits. Ja, chits. Hoi, chits. Ja, hoi. Nou, kom in maar je skietoeter. Heb ik zo'n mooie toeter, Marianne? Nou jongens, we gaan los. Wie nemen je met mij? Marianne en ik zullen je een beetje verslagen aan Joet. En wat voor opdrachten we krijgen. En daar gaat dus. Wat een meisje, jongens. Friesland op. Zeker aan is hartstikke 4. Zet hem op, man, hè? Succes, hè? Tot Azen! Was hij hem net onder de finishlijn, toch? De startlijn. Ik ben te heeg. Mooi bobslee. Gemachtig, wat had hij er al je op, joh?
nu is ook een klein beetje tegen. Yes. Daar gaan we dan. Oeh jongens, we rijden naar de stad. Oh, nu ben je heel vergast. Deugd. Kom ik een mandarijntje, een appeltje, een banaantje. Appeltje, lekker. Ik een... Ja, jongen. vitamines hebben we net zo volle kregen dit weekend. Denk je net? Tarwesmoothies, hè? Tarwesmoothies? Ja. Hey, het zit zo. We beginnen in Kampen, achter Emmeloord. Je moet gewoon Ljout, Jereveen, Jouweren, gaan Rugtro, Emmeloord. En bij Emmeloord de Rugtro richting Kampen. Ken het missen. Best. En bij Kampen gaan we richting Dronten. Ja. Dan pak ze hem op. Dan zit elke bocht zit onjoen. En maar dat denk je dat het helemaal lukt. Nou, super. Vakkampen en de woonopdrachtje met die zeurmek. Oké. Dat zit er echt wel op. Nou, dat weet hebben we morgen? Jazeker. Gaan we vragen? Gaan we nog vragen? Nee. Dit is. En dan Eerst even in de wel. plakjes weer langs gaan. Daar hebben we de roos nooit bij. Maar dan hebben we even een idee. We hebben alleen. Globaal. Hier zijn de opdrachten. En hier Ja. zijn de foto's, rebus. En hier begint de route. En je gaat er nooit bij die toch? Nee. Even naar nou. Succes. Hier zit dit eerste stukje ga je mutlijn. En hier begin je echt te navigeren. Ja. Ja. Nou, super. komt goed. Succes. Komt heel goed. Hier, zie je seconden. Oh, maar nog 10 seconden weg. Nou, succes. Ja, super. We zien jong. Om het doen. Net een let op een camping. Hoe dat 5, 6 zo leuk wezen, maar zeg maar. Ja, Laat er maar komen. wij komen er wel. Ja. Hey, dankjewel hè. Hoi. Doei. Nou, dan gaan we toe. Doei. Oké jongens, de opdrachten. Hijs jullie auto op in een autokraan van een binnenschip. OMG. Zet jullie auto in een showroom van een garage en zet het op een foto. Laat zien dat je een echte Bob bent en blaas 0%. Regel bij de politie een blaastest. En leg dit vast op film. Maak de rebus. Oké. Foto's, rebus. Nou, we zullen eerst zien of we in een showroom kunnen met de auto. We zullen op zoek naar een showroom. Een stukje weer om. Even een stukje terug. Yes. Nou jongens, en de leiding die zijn, je mag eigenlijk net shoppen. Maar wie doet het stiekem wel? Want dit schreeuwt heel beroerd. Dus sorry jongens, we gaan toch echt even shoppen. A few moments later. Ik ga wat doen. Hele luxe. We zullen zien of de showroom. Ja. Je had een garage. Dat is ook een showroom. Ja, daar toch? Ja. Oh, die ik nog hier op jou. Ah ja, maar ik zat er al in. Nou, we zullen even hier naar binnen maaien. Ze gaan we hier. Dus het is zo. Hebben jij dat op mij? Joe. Hallo. Hey, wij hadden een opdracht van Teacher Kantoor. Of wij echt maar uw auto even in een showroom maaien. Maar mij dat wie die. Je wist, geen probleem. Yes! Nou, mooi. Maar dan moet er even rond te maken voor het ding. Super. Nou jongens, te gek. Die hebben we maar. Wat een leuk ding, jongen. Cool, hè? Je mij. Hij is van Marianne. Ja. Yeah. Nou, dan maar een fotokameitje van, hè? Ah, te gek. Nou, dankjewel, hè. Kijk eens. Mooi het koer. En probleem. nou ja, dus je staat door op de vlog weer waarom. Ja, leuk. En succes met de race. Dankjewel. Hey, doei. Doei. Nou, we hebben een opdrachtje, een sleepkabel. En dan gaan we aan balanceren. Ja, joh. Dit mag wel lukken, denk ik. Ja. Ja. Nog even strakker, ja. Net het bumper eraan rijden. Beetje nog. Ja, zat denk ik. Nou, een beetje nog. Het is nog wel wat slap. Jo. Oké. Nou, een foto van mij, zou we erop balanceren, hè? Ja. Oké.
Heel snel naar de afstand. Stiet erop! Nou jongens, we hebben weer een aantal foto-opdrachtjes gehad. We moesten op een hele grote bank op een foto. Een lietsbootje, wie toch? Dat grote boot weer, maar weer met een heel lietsbootje. En nou maar we bij de tour van Nunspeet, maar we van Boppen al een fotomaatje van onze auto. Dus dat is de volgende foto-opdracht. Dus ja, we zullen zien of we ergens in Boppen kennen. We hadden de tour van. Nou, even aardig wat trapjes omheen, maar ja. Workout van jou. Ja, dat is het wat leuker. Zwet op de Lekkere knietjes. Wat zit daar die crimineel. Goeiedag. Eén bladje, even lekker los. Oeh, raar. Nou, omhoog. Wel in de maat, hè? Oh ja. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ja, in de maat. Kijk. We binnen dan net. Wie ben al achter de post, maar crimineel. Oh. Nog een beetje heen. Ja. We zijn boven. Oh, mijn magisch. Echt weer? Ja. Oh, jongens. Nou, daar staat er. Ik zal hem op de foto zetten. Heel veel voort, maar we gaan hem. Hij staat erop naar mij. Ik vond hem beneden. Let's go. Ja, heel mooi uitzicht. Prachtig, joh. Wel heel mooi trouwens. Nee. Ik kom op mooie plakjes, Maria. Echt hoor. Door het bos. In het bos zijn de wilde dieren. Maar we ziet je om een donker houten hoes met redelijkjes, maar hebben we nog net voor. En een Misschien heb ik wel mist. Misschien heb ik wel mist. En we ziet je op een plaats met betonpjel, maar dat is niet. Nee, dat is een pjel met een lid. Nou ja, misschien dat we hier meestal een hoopje van met. Maar die er rustig zo. Oké jongens, en we maken mij een veerboot. Dus dat is wel geinig. Maar we naar de andere kant. Van Wageningen naar Randwijk. Daar passen we net mee bij op, zo steeds. We kennen het 2 nice nou misschien. Ja, ik kan wel nice maken. Nu zit ik net niet in bieten. Nee. Dirigeren. Remmen vast. Dat is echt voor fietsers zo zitten. Ja, we kunnen wel achter. Nee. Zet wel in je voorop. Weet ik mij dat. Nou, daar ben je al. Hoppatee. Nou, daar gaan we. Op naar de andere kant. En we zien dan maar we aan rugtrollen blijven op de veerweg. Plangas. En dat weer pontje 1. Pontje 2. Ja. En Tiffany aan het roer. Achter het stuur. Achter het stuur. Do band. Maar ik muziek jongens erbij. Hoe leuk is dat? De band die zingen van eerst door de pond, joh. Oh ja, dan mag ik weer op letten. Hè? Ja, even kappen. Nou, maar stoel even de route, hè? Blijf rechtdoor rijden op de Noord-Zuid. Blijf rechtdoor naar de noord. Snap je hem? Oké. Oké. Ja jongens, en een van de opdrachten weer van hijs de auto in een kraan van een skip, een binnenvaartskip. Marianne is binnen even aan het vreten. We zijn hier al vlak bij een skip, maar ze werkt er ook douane. Ik vind het wel een hele spannende opdracht. Het zou wel heel cool zijn als het lukt, maar ik ben heel benieuwd. Misschien had je meesten er wel helemaal geen verlet van, maar nou, wie doet is best, dus ik hoop dat het slaat. Ah, helaas. Helaas. Die huis best, we hebben 2 plakken vregen, maar helaas. Dat is best dan, ik weet het niet. Maar Nou, we gaan proberen. Hard proberen. Maar helaas, het mocht net slagen. Dus wij gaan denk ik op richting de camping. Aan Tensbouw. Daar komen we nog wat zien. Oh ja, dat ken ik nog. Nou, doei. Nou, we binnen er haast. Haast bij de camping.
We gaan net alle opdrachten en alle foto's, maar nou, ik ben wel tevreden. Maar ja, doe? Ik kijk wel. Ja, toch? En Het leuk en dat telt. dat telt. Nou is het aan nog even zaak dat we alle opdrachten nog checken terug de organisatie. En de tent opzetten natuurlijk. Dus ja, Maar dan gaan we oefenen, dus dat kennen dat we. kennen we. Ja, dat kennen we. En droeg blowen, dan Ik ben hoop wij dat het erop ja. blijft. Ja. Nou ja, we gaan in ieder geval de eerste dag weer familieslag. Waar gaan we heen? Links, nog even weer terug. Rechtdoor. Bestemming bevindt zich aan de rechterkant. Tadaa! De kampen. Hobbel, hobbel, hobbel. Nou, we gaan de opdracht inleveren. Tentjes chat. Het begint justjes wat te druppen. Nou ja, dat zullen we wel beleven. Wie maakt je er nog een hele leuke jongen van? Wat zei ze binnen? Dit net oors. Nee, het is een toos. En dan kroepen we in de tent, hè? Het huis zit kleer, dus het wordt... Oh, we krijgen wel wat baanderij hier. Nou, wie maakt je nou een gezellig jongen van? En ik zou zeggen, on. Voest je nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauw toenkom heen. En via het net chill op te downloaden voor die tablet of telefoon. En naar je terug. Hey ho. Hey hoi.